Welkom bij de Edda in het Wild. Mijn naam is Willem Kooistra en ik neem je mijn 8 video's mee naar de wonderwereld van de Noordse mythologie. Zet je onder andere beschreven in de oude of poëtische Edda. Alle afleveringen lees ik een x-aantal strofen voor uit een gedicht of uit een p-gedichten en beziek je daar dan achtergrond, context, tekst en uitlees bij te gaan. In deze trede van 8 wil ik het hebben over de vraatbeem, Yggdrasil. Yggdrasil wordt op verschillende plekken in de Edda beschreven en omschreven en ik zal hem van 2 plekken wat jij let. Het eerste is een fragment of een strofe uit de profetie van de Sjenares en die klinkt zo. Ik weet dat een esk stiert die Yggdrasil heet, een hege beem van lichtjend linjemoergetten. Van hem komt de dauwe die dript in de delten, eeuwig grien stiert er over de boenen van Urd. Dat is de profetie van de Sjenares. Nog een tal strofes komen uit de woorden van Grimnir. En we ploffen er middenin dat je met mij meegaan. 3 wattels waak ze daar naar 3 kanten onder Yggdrasil de esk. Hel libbet onder de vaste. IJsreuzen onder de oorden. Mensenben onder de treden. Ratatosk hier de Iquan, dit hinne en ver vlucht door Yggdrasil de esk. Jenne woorden brengt de mij van boppen en jouwt ze niet hoog onder. Daarek binnen fjouwer harten, dit boelje haar halzen, gnabje ons in spruten. Dain en dwaalin, Dunoir en Durathor. Meer slangen lezen onder Yggdrasil de esk, als een okse hem indenken kan. Gooien en mooien, ja binnen Gravitnierzwan, Grabak en Gravolud. Ofnir en Swafnir zullen eeuwig en altijd de toeken van de beem te fretten. Dat klinkt net erg gezellig. Yggdrasil de esk. Yggdrasil staat voor het fysieke universum. Lijkt nog hetzelfde als Ymir, het oerwezen dat alles uitschepen wordt. Maar dat Ymir het oorspronkelijke, onbepaalde universum verbeeldt, het vibrerend lood, de klank dat alles uit ontsteert, de Big Bang, even tussen neus, daar verbeeldt Yggdrasil de bepaalde vorm, de fysieke, vaste vorm van het universum. De naam Yggdrasil betekent eens Iger zijn hinder. Yggdrasil, het fysieke universum, is een hinder. En Iger betekent ook oud of verschrikkelijk. En de verschrikkelijke is ook een van de naam, van de saffolle naam van Odin. Het is onnemelijk dat het fysieke universum als een hinder jongen wordt, omdat het eens van reiziging staat, een manier van bewegen. En dat had weer met Odin te krijgen, want Odin staat ommers voor geest. Het beeld van een mythische vraatbeem is trouwens hartstikke oud, oeroud en wijd verspreid in shamanistische culturen. Het is ook een logische allegorie, want de mens had toch van een beem, maar zijn wattels en zijn toeken en zelfs zijn zenuwstelsel had van een beem. Google je maar eens. Het had er tot in de puntjes van. Het is ook net om een nocht dat de eerste mensen van de schepping, dat die voorbij komen in de profetie van de Sjenares, Esk en Embla, houtsoorten binnen. Als Yggdrasil de kosmische materie verbeeldt, is het ommers maar logisch dat de eerste mensen echt van hout binnen, schepen van kosmische materie,